Dit is mijn huis en het wordt heel warm hier. De zon is eigenlijk volop op mijn kamer. En ja, het wordt eigenlijk heel erg warm. En dan in het avond kan je niet zo heel goed slapen door dat. Ja, het kan flink warm worden in het huis van Nisa. Door het platte dak, dikke muren. En er staat ook geen boom voor de deur die de zon tegenhoudt. En vooral 's nachts is die hitte irritant. En wat doe je 's nachts als je het warm hebt? Ja, gewoon naar beneden. Een beetje praten met mijn moeder en film kijken. Water over mijn gezicht heen doen tot ik een beetje ben afgekoeld. Of ik ga gewoon naar de plafond kijken en slaap ik vanzelf. Nu is het vakantie en is zo'n korte nacht minder erg. Maar als Nisa naar school moet, is het lastiger. Ja, want dan kan ik soms niet goed luisteren en soms kan ik wel gewoon in slaap vallen op school. Dat is een probleem, zeggen deskundigen. Want slecht slapen en hitte in huis is slecht voor je gezondheid. Vooral voor ouderen en zieke mensen kan dat echt gevaarlijk zijn. Jeroen Kluuk is hittedeskundige en volgens hem zijn er veel huizen niet voorbereid op de hitte. Je ziet het in de metingen dat het ook steeds warmer is geworden in de woningen, doordat het klimaat aan het veranderen is. Elke zomer zie je dat het vaker heet is dan de vorige zomers. En dus moeten huizen worden aangepast, zegt hij. Om een woning koeler te maken moet je ten eerste de zon weren. Maar de volgende stap is, als het dan toch een beetje warmer wordt, goed ventileren. Dus zorg dat als het buiten koeler is dan binnen, dat je dan de ramen openzet. Ventileren gebeurt bij Nisa thuis met dit apparaat. Hier komt er dus koud lucht uit. En de zon weren doen ze door de gordijnen dicht te doen. Verder wordt er veel water gedronken of vlucht Nisa naar haar vriendinnen. Gewoon bij hun spelen, want dan is het wel daar kouder. Ben je dan een beetje jaloers op hun huis? Of? Ja, ik ben een beetje jaloers door dat. Gelukkig is er thuis nog een oplossing. 2 zwembaden opblazen. 1, 2. Volgooien met koud water. En plonsen maar.